Het autocrossseizoen is wel los. Op Peerskemanje wordt net alleen nog de motorstart, maar ook het seizoen. De eerste race wie op het Van der Skaafcircuit in Kolm. Iedereen heeft hier van het winter naar het werken, zo de organisatie, maar de baan en de coureurs malen auto's. Dus we mooien weer eindelijk weer rijden en het publiek is weer grutte aanwezig. Dus het is gewoon het lange wachten is oer. Net alleen nog voor de coureurs een mooi moment. Ook de vrijwilligers wien er helemaal klaar voor. Ik ga zelf wel altijd hier meedoen met de crosserij. En op een gegeven moment ben ik opgehouden. En, omdat je hier altijd wil rijden had, ik zei dan ook wel een beetje mij helpen. Zo. Wat vrijwilliger, wat afslepen. Zo. Ik denk ook dit wel een uur of 10, 12, 13 door. Ach ja, zo blijf je er dan nog een beetje bij. Als je wil trein rijden, of rennen en rijden, dan echt een grote familie wordt. Ons kent ons. En dat is altijd leuk. En ze blijft er dan een beetje bij betrokken. Meestal gaat het wel goed. Een baanofficial die haakt het even mooi in. En dan hoe goed het verder weinig moet het baan even met het hendeltje op en deel en dan gaan ze voort. Ja. Dan breng ik ze even naar het trein daar. 4 of 6 keer ook al gewoon in een hek gaan. Ja. En dat kan misschien wel komen omdat het voor de coureurs toch even wennen wie. Er binnen namelijk wat ding verhoren. De vorige layout van de baan die wie een beetje te snel worden. De auto's gingen telkens harder en rapper, waardoor de ongemakken ook wat harder wien. En toen als organisatie hebben we zijn, die gaan wat aan doen, want die snelheid moet er een beetje uit. Dus de lange eind van de baan die is wat inkwarten tot 375 meter. Zodat de coureurs het wat veiliger hebben, dat als er een klapper gebeurt, dat het wat veiliger is dan voor de coureurs en het publiek. Maar qua slepen voor u maakt het dat net zo heel veel uit. Ja? Ik zie toch dat er nog meer gebeuren zo in die eerste bocht, omdat het wat snel is. Maar het valt mij als ik nog daar.